cœur à l'amour. Ouvre ta fenêtre au jour. Laisse entrer chez toi le gai soleil et dis allez, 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 à bonjour. Cueille la fleur la plus belle, chante une chanson nouvelle et va-t'en courir sur les chemins qui sont de la nature, les lignes de la main. Prends un bain dans la rivière, sèche-toi dans la clairière et n'assieds pas ton derrière sur les orties familières. Dis-toi que le temps s'écourt, qu'il faut penser à l'amour. Laisse entrer chez toi le gai soleil et dis allez, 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 à bonjour. Yasin, wat dacht je van de zoete Bredero om daar nog even op bezoek te gaan? Ik heb er zin in. Want weet je wat een zoete Bredero is? Nee, ik heb geen idee. Dan gaan we daar eens even luisteren in Grauw. We staan nu bij de kerk. Kun je eventjes aanwijzen waar we nu naartoe gaan? Natuurlijk. Oké, gaan we doen. Nummer In Grauw. Ja, daar gaan we nu naartoe. Hallo, dag Gerda. Ik ben hier met Yasin en die weet echt niet wat een zoete Bredero is. Dat is toch niet goed, hè? Nee. Dus kunnen wij daar iets aan doen? Ja, jullie mogen binnenkomen en dan ga ik dat jullie verklaren. Oké. Top. Nou Gerda, bedankt voor de ontvangst. Wij zijn zeer benieuwd, Yasin en ik en ook de kijkers natuurlijk, wat hier allemaal gebeurt bij de zoete Bredero. Ik zal eerst eens uitleggen, Zoete Bredero. De naam is gekozen van een perenboom die in mijn tuin staat. En dat ras is Zoete Bredero. Dat is een oud Nederlands perenras. En daar maak ik allemaal lekkernijen van. Zoals peren op siroop, peren in rode wijn. Je kan er van alles mee doen. Ik verwerk ze tot confituren, tot chutneys, tot peren op siroop, peren voor bij de ijscream. Peren voor bij wild bijvoorbeeld, op rode wijn is heel lekker bij wildgerechten. Dat zal het zo wat zijn voor de peren. Welke producten komen bij jou nog uit eigen tuin? Dus we hebben hier dus een winkel, begrijp ik. Straks gaan we de tuin in. Ja. Kun je even een rondje een beetje vertellen wat je hier allemaal hebt? Ja, dus het beginproduct is natuurlijk mijn eigen confituren, chutneys, siropen, bijvoorbeeld van de vlierbloesem, de zalf van de calendula, van de goudsbloem, maak ik van al het fruit dat uit mijn tuin komt of uit de regio. Pas heb ik bijvoorbeeld rozenbottels geplukt, dat is nu het seizoen. Dus dan moet je met handschoenen en een schaar en dan moet je heel voorzichtig de rozenbottels plukken. Die moet je dan koken en die moeten lang opstaan. Die moeten een nacht, meer dan een nacht trekken. En dan moeten die gezeefd worden en dan kan ik pas aan de confituur beginnen. Maar Gerda, hoe kom je aan al die kennis? Het is natuurlijk passie, dat druipt er vanaf. Maar die kennis, hoe kom je daar nou aan? Heel oude boeken die ik in kringloopwinkels vind. Ja. bijvoorbeeld. Of op zoekwerk. Ik heb vroeger heel veel gaan wandelen met herboristen, met mensen die veel in de natuur vertoefden. En doordat ik al die producten in mijn tuin heb, wou ik die gebruiken. En zo ben ik tot die kennis gekomen. Zou jij eens iets uit willen kiezen waar je graag een toelichting op hebt? Nou, ik vind het indrukwekkend dat het in een mooie potje zit. Vind ik heel leuk. En het oog valt inderdaad. En het namal, de calendula zalf. Ja. Ja. Ja, dus ik ken het helemaal niet. Dus ik vraag me af, ja, wat doet u ermee eigenlijk? Ja, dus mijn calendula zalf wordt gemaakt uit de bloemen van de goudsbloem. Dat is, de calendula is de Latijnse naam voor goudsbloem. Dat groeit weelderig in mijn tuin. En die pluk ik dan, als ze mooi openstaan. 's Ochtends is het best, dan pluk je de bloemen eraf. En die moet ik in een pot olijfolie. Ik gebruik zuivere biologische olijfolie van eerste persing. En daar moet die 2 maanden zeker in trekken. Dus die goudsbloemen geven eigenlijk alles in die olijfolie. Okay. En dan heb ik zuiver bijenwas van een imker. Of ik koop het ergens bij een natuurwinkel of zo. En dan meng ik dat met... dan zijn dus de goudsbloemen gefilterd uit de olie. De olie waar het sap van de goudsbloemen in zit,
meng ik samen met de bijenwas op een lage temperatuur. Dat is allemaal eau bain-marie, want anders gaan allemaal de stoffen verloren. En dan wordt het mooi vermengd en dan krijg je dit. En dan doe ik er soms nog een beetje etherische olie van lavendel bij voor de geur. Wauw. Ja. En Yassine, kende je het al? Nee, ik ken het helemaal niet, maar als ik het zo zie staan, dan denk ik van mij eigen, ik zou het heel graag willen kopen. Je krijgt het van mij. Bij deze een dat is heel geschenkje voor lief. jou. Dat is heel Alsjeblieft. lief. Ah, dat is heel lief. Dankjewel. Oké, nou Gerda, dan mag jij natuurlijk nog iets uitkiezen waar je zegt van... Dat zou ik eigenlijk aan de kijkers graag uitleggen. Wat kies je? Ik heb natuurlijk mijn kruidenbak, waar ik wel een beetje trots op ben. Met al mijn verschillende soorten munt en mijn salies, mijn fruitsalies. En al die kruiden die gebruik ik als aroma in mijn confituren. Of ik droog ze voor mensen die samen hun thee willen samenstellen. Zelf hun thee willen samenstellen. Kunnen ze fruitsalie nemen met wat rozemarijn, een beetje munt. En dan hebben ze zelf hun thee samengesteld, bijvoorbeeld. Zullen wij dan buiten in de tuin gaan Ja, kijken? we gaan eens gaan kijken. Nou Gerda, wat zien we hier allemaal? Eigenlijk is dit mijn bloemenbak voor de kruiden, een deel van mijn kruiden, vooral de muntsoorten en de oregano's. En ik heb bijvoorbeeld appelmunt hier staan, ik heb kaneelmunt, pepermunt. Ik heb hier colakruid, dat smaakt dus naar dropjes met colasmaak. Ah, ja. Zelfs als ik er zo nog maar aankom, dan ruikt het al. Ik heb hier een Franse dragon. Er is een groot verschil met Franse dragon en Russische. Russische, dat wordt een heel grote struik en die smaak is niet zo intens. En de Franse dragon, dat moet je met veel liefde en veel verzorging behouden, want anders haalt hij het niet. En die wordt dus gebruikt in de echte Béarnaise saus, dat is de Franse dragon. Ik heb ook verschillende fruitsalies, die staan een beetje verder in de tuin. Je hebt ananassalie, je hebt verschillende soorten fruit in één salie. Ik heb ook een saliesoort waar etherische oliën van gemaakt worden. Ik heb hier de Oost-Indische kers hier beneden staan. Dat is een beetje pittig. Dat is de droplant. Dat is echt voor Nederland, hè, een droplant. En je moet er nu eens aan ruiken, Yassine. Het is die met die paarse bloemetjes. En dan ruikt het een beetje naar drop. Anijsachtig zo. Oh ja, Ja. heerlijk. Ja. Heerlijk. Ja. Oh, super. Ja. Echt super. Ja. Nou, we gaan nog even een rondje lopen, denk ik, want de rondleiding gaat nog verder, hè? Ja, wat je wil, hè. Er is nog veel te zien in mijn tuin. Nou Gerda, jij had het net over de watermunt. En nou zie ik hier een poeltje en dan lijkt mij dat het watermunt daar wel in staat. Klopt, hier hebben we dan de watermunt. Ik ga hier eens een stukje van plukken, dan kan Yassine ruiken. Ik ga zelf ook ruiken. Super, dankjewel. Ik ben heel erg benieuwd. Oh ja, Heel heerlijk. zacht, hè? Heel zacht, heel zacht. En wat doet u zelf daarmee? Dat Als ik mag gebruik ik vragen? ook in confituren, bijvoorbeeld bij aardbeien. Ja. Aardbeien en dan de munt. Maar ook in thee Ja. kan je dat doen. Verschillende, de appelmunt met de watermunt. Of als je ze droogt, een mengeling maken. Ik verkoop ook gedroogde munt. Maak ik een mengeling van muntsoorten. Leuk. Ja. Super. Super. En wat doe jij ermee? Mijn watermunt, ja, ik maak er inderdaad, ik vind het heel zacht van smaak ook. Ja. En zeer frissend. En de bloemetjes, wat je kan zien, paarse bloemetjes, daar gebruik ik voor als garnituur bij mijn dessert. Ja. Dus we gooien eigenlijk niks weg, Nee. want dat is zonde. Ja. Dus, en de blaadjes, ja, die maak ik een coulis van. Of die doe ik gewoon door de sorbetijs van munt. Want ik heb pas geleden ook eens een keer een sorbetijsmunt gemaakt met chocola. Dus de combinatie. Goed, hè? Munt en Ja, chocola gaat ja. goed samen. Dat Dus klopt. ja, het is superleuk Ja. om daarmee te werken. Ja. Mee te werken. Klopt. Ja. Klopt. Nou, dan gaat de rondleiding weer verder. Gerda, je had het net over aardperen. Ik begrijp dat je dat nu in je linkerhand hebt. Vertel. Je ziet eigenlijk niks van peer, want de peer is de zoete bredero natuurlijk. Dit is de aardpeer, dat is familie van de zonnebloem. En ik moet zeggen, eens je het hebt, raak je er niet meer vanaf. Maar het is heel gezond, want de aardpeer zit hier aan de wortels. Binnenkort is dat oogstseizoen en dat is heel goed voor mensen met suikerziekte. Die mogen dat eten. Dat stabiliseert de suikerziekte een beetje. Maar het is ook goed voor andere mensen natuurlijk. Het is ook lekker. Vooral met bonenkruid wordt het gegeten. Heel, heel goed in samen dingen met bonenkruid.
Yassine, heb jij wel eens van aardperen gehoord? Ja, zeker. Ik heb van aardbeer gehoord. En het is een hele mooi product om mee te werken. Niet leuk om te schillen, maar wel erg lekker. Ja, in het verleden, hier vorig jaar, liep ik stage in een Hotel Nassau in Breda. En dan hadden wij veel verwerkt met aardbeer voor bij kerst. En ja, dat is super om een crème van te maken. En dat bij vlees te garneren. Oké, klinkt goed. Geweldig. Ik zie hier een vijgenboom. En dat doet me denken aan een paradijs. Gerda, vertel over de vijgen. Het is inderdaad het paradijs voor mijn kippen, want het geeft schaduw. Oh ja, Maar ik heb het 3 jaar of 4 jaar geleden gekocht als zo'n plantje op een ecologische tuinbeurs. En ik dacht, ik ga het proberen. Ik zet het zuidelijk. En dit is wat er na 3 jaar is. En ik heb al sinds de laatste 2 jaar een enorme goede vijgenoogst gehad, waar ik dan confituren, chutneys van maak. En dat is heel uitzonderlijk voor deze contraien, want normaal blijven ze hier groen, zoals dit. Maar nu, met de warmte en de droogte en de mediterraanse temperaturen, kunnen wij er ook gebruik van maken. nog één vraag. Hoe kunnen ze jou bereiken? Als je zoete brederoo intikt, dan kom je erop uit. Er zijn weinig zoete bredero's op de wereld. Hoe kunnen ze jou bereiken, Yassine? Ze kunnen mij opvolgen op Instagram, dat is ook een sociaal netwerk. En daar zet ik ook heel veel posts van mijn gerechten op. Van zowel mijn stage als van school. Van de academie die ik aan het volgen ben, van de Kaspersche Academie. En de naam daarvan is Yassine X Haddouchi 99. Dus daar kunnen mensen al mijn foto's en het verhaal zien. Goed, tot de volgende keer. Tot ziens. Prends un bain dans la rivière, sèche-toi dans la clairière, et n'assieds pas ton derrière sur les Antilles familières. Dis-toi que le temps c'est court, qu'il faut penser à l'amour. Ouvre ton cœur et ta fenêtre au jour et dis allez, allez,